Welkom bij de Edda in het Wild. Mijn naam is Willem Skoorstra en ik neem je in 8 video's mee in de wonderenwereld van Noordse mythologie. Zat die onder oren beschreven zit in de aarde of poëtische Edda. In alle afleveringen zie ik een paar strofen uit een gedicht of een paar gedichten voorlezen en daarna beziek je schutting aan, achtergrond en context. Nou is dit een heel werk en waar begin je dan? En toen ik bedacht, laten we dus bij het begin beginnen. En het begin in dit geval is de Voluspa Pauw, de profetie van de Sjeneres. Een verhaal over de schepping van de wereld en de ondergang ervan. Ik zie hem 4 strofen van het begin daaruit voorlezen. De profetie van de Sjeneres. Omdenken vreeg ik van alle sibben, monsker en minder, naaiskaai van Heimdal. Valvaar, do wist dat ik goed verhel je alle verhalen uit oertijd, zo viert mijn heugen rikt. Mijn heugen reuzen, binnen in oertijd, die mij al eerder grootbracht ha. Nog een vragen ken ik, nog een veegebeten, de monsker miette bij hem onder de ierde. Hier in oertijd skoop meer een wemplak. Zo'n wie er nog zee, nog koele wegen. Ierde wie nene, geen hemel de boppen. Ongroen zonder ein en nene gas. Vat burswan het hef bij het hifken, ja, die het machtige Midgard skopen, scheen de zinnen uit het zuiden op zeelen van stien, waar het groen met green kroet begroeid. Ik pik er één ding uit, en dat ben burswan. Waar binnen dat? Sterker, waar is Bur? Bur is de zoon van Buri. En Buri betekent als huid, voortbrengen. En hij is de voorvader van alle goden. Snorri Sturluson, de man die de proza-edda geschreven had, een proza-variant van de poëtische edda, vertelt dat Buri aan het begin van de schepping van het universum uit in ijsvong zit en daaruit bevrijd wordt door het slikken van een kool. Een oerkool die het Autumnla heet. En die schepping van het universum, dat is even een denkje tussendurch, is uit de restanten van een jeder-universum, een ouder universum, een ontzettend interessant gegeven. En daar komt Autumnla, de oerkool, ook weer in beeld, want dat is een symbool van de zinnen van het jeder-universum. Havar. Buri krijgt een zoon, Bur. En Bur krijgt op zijn beurt 3 zonen. Odin, Vili en Weje. Odin is een bekende naam alvast. Odin betekent geest, poëzie, duelzinniges, razernij, ik wil. Vili betekent wil, het wollen, het ergens op doelen en passie. Weje betekent ze volle als een heilige rondte, een heilige plak. Dat kan een bos wezen, dat kan een heide wezen, maar dat kan ook een screen wezen. En nog een betutting van weeën is ontzag. En in deze context zou ik zeggen, heilig ontzag. Wat wij dus hebben is een drie-eenheid. Een metafoor van bewust worden. Geest, denken, passie. De eerste azen, de eerste goden, vertegenwoordigen, om het modern te zeggen, bewustwezen in 3 vormen. Spiritueel, mentaal, emotioneel. De 3 broeren, die in werkelijkheid 3 aspecten van Odin zijn, vormen de kosmische krachten die te verzorgen dat het universum hem ontgaan kan. De wereld ook, zodat wij die kennen, door ons bewust worden. Het machtige Midgard.